Er zijn meer patten van Friesland in beeld als winningsgebied van Scaligos. Jonkers uit Eerst-Friesland en ik 8 Kaspelen, Tjerkstra-diel, Smellingeloon en Verwetra-diel. Minister Kamp had onjoen in hokkergebied en hij onderzoekt van wol. Ont 9 juli kan mensen commentaar aan. Er schijnen nog 1 of 2 rendieren los te rennen in de omkrieten van Dronriep. Juster is er een losren best van de Sneldiek oorhellen. De diek tussen Massum en Frensje wie een skofke oorsletten. Het beste is maar een verdovingspielk uitskekelen en vangen. De vorming van een nij college op het Ameland liep het uit de impasse te komen. Vanmiddag is er oerlis tussen verschillende partijen. Ja, juster binnen 2 fractieleden van het CDA opstapt. Wat dat voor de onderlinge verhoudingsbudget wel net eens is, maar de peteren binnen in elk geval weer aan de gang. Een heldere nacht, amper wien en het wordt zo'n graden. Morgen een dag met een soort zinnen, 18 graden en een zwakke wind uit het noordwesten.